Het evenementenbedrijf Faber Audiovisuals uit Sint-Anne en onderwijscentrum Friese Poort beginnen te jaren een opleiding voor podium- en evenemententechniek. Faber zit te springen om goede vakmensen die binnen dreig te vinden. Evenemententechnicus is ook een vak dat bij je passen moet. Naast dat ze heel technisch moeten zijn en hard moeten werken, moeten ze, ik zeg altijd, er moet ook wat zigeunerbloed in zitten. We bent veel onderweg, dus als je vrienden en familie vrij zijn, dan moet je bij ons werken. Het is in de weekenden, het is 's avonds, het is met kerst, het is met oud en nieuw, het gaat altijd door hier. De opleiding voor podium- en evenemententechnicus bij Friese Poort wordt het gewoon waai 3 jaar. Maar de studenten die deze opleiding volgen, doen er een jaar kwarteroer. Na een jaar op school werk je en leren ze het tweede jaar volslijn bij Faber. Het is de eerste keer dat we zo'n traject gaan proberen. Dat is ook heel spannend hoe succesvol dat zal worden. We gaan beginnen met 12 studenten. Maar uiteindelijk geloof ik wel dat deze vorm van opleiden in de praktijk, dus eerst heel erg intensief op school, maar daarna ook in de praktijk opleiden, dat dat een prachtige vorm is voor onze studenten. Faber groeit al jaren als school. Het bedrijf had nu zo'n 200 mensen in dienst en daar kennen alle jaren wel zo'n 15 bij. De opleiding krijgt een plak in een grote uitbreiding van het bedrijf die het op stapel staat. We bouwen weer 6000 vierkante meter bij. Er komt een distributiecentrum, nieuwe kantoren. En daarin zal een hele grote academy worden gebouwd. Met een grote demoruimte, met klaslokalen. Dus het wordt helemaal gefaciliteerd. De nieuwe opleiding zet in september uiteen. Als de studenten klaar binnen, kunnen ze zo goed als wis alle jaar bij Faber aan de slag.